En dan gaan we nu de Giant Chest openmaken. Boom! Giant Chest. Yo mensen, welkom bij een nieuwe video hier op het kanaal Corpsiaal. En in deze video gaan wij een Giant Chest openen. Zoals jullie zien is die al klaar. Het duurde natuurlijk 12 uur. Ik heb hem gekregen na een potje. Volgens mij gisteren. Ik heb hem gelijk geopend, dus het moet wel gisteren zijn geweest. En jongens, ik ben enorm benieuwd wat erin zit. We hopen natuurlijk op een chille rare. Want als jullie weten, in de Super Magical Chest opening heb ik 137 Tombstones gekregen. En ik hoop niet dat we die weer krijgen. We hopen gewoon een chille rare waar we echt wat aan hebben. Want je krijgt natuurlijk 30 rares in die Giant Chest. Eerst open ik even een Free Chest. En er zit gold in. Tombstone hadden we net over. Kijk, die kan ik zelfs naar bijna level 8. En Fire Spirits. En dan gaan we nu de Giant Chest openmaken. Boom. Giant Chest. En we gaan kijken. 1898 gold. Prima. En een epic. Een baby draak. Helemaal goed. Vind ik chill. Baby draak gebruik ik niet zoveel. Maar die is nu al bijna level 4. Dus dat is prima. En er zit tenminste een epic in. Wat niet altijd zo is. Dus prima. En kijken. Een rare. Wat is het? Oh ja, natuurlijk. Wauw. Wedden, hier komen 500 zoveel. Nee, 500 zijn er zoveel in. Sowieso, hier komen Fire Spirits. Ik was helemaal vergeten. Natuurlijk krijgen we dan de Furnace. Fire Spirits. Ja, kijk. Natuurlijk. Natuurlijk krijgen we die nieuwe kaarten die we nooit gaan gebruiken. Nou ja. Op zich maakt niet heel veel uit. Ik wil trouwens nog even snel zeggen. Ik heb Princess Level 2. Dat heb ik volgens mij nog nooit in een video gezegd. Of ik heb het al wel gezegd. Ik weet niet zeker. Ik zeg het nog even voor de duidelijkheid. Ik heb dus één prinses gekregen in een magical chest. Die video staat online. En ik heb een prinses gekregen in de zilver chest. Dus dat weten jullie dat. En daarom heb ik er nu level 2. Oké, en ik wil ook nog even iets zeggen over... Oh, even snel even testlaatjes doneren. Ik wil ook nog even iets zeggen... Oh, dat kan ik even niet bij search. En ja, kan ik erbij? Ja, nu. Oké, search. Ik wil nog even zeggen over de clans. Ik kan het trouwens ook zo doen. De clans die er nu zijn. We hebben dus natuurlijk, zoals jullie wel kennen, Dutch Corps. De main clan. Staat ook bovenaan. Dus de main clan. Daar kan je joinen met rond de 2900. Al heb je 2800 trofeeën. En je hebt een heel hoog record. Of je bent een heel hoog level. Een heel hoog level bedoel ik level 10 minimaal. Dan mag je ook joinen. Dus dat is Dutch Corps 1. Daar heb je ja, Dutch Corps 1. Dat heet gewoon Dutch Corps. Dan heb je hier Dutch Corps 2. Die zit op de 18e plek. Dat doet het erg goed nu. En dan moet je ongeveer even kijken, want het is altijd rond de 30, kijken wij altijd naar 3. Nou, laten we zeggen, je mag 2250 trofeeën ongeveer. Al heb je een heel hoog record, kom je er veel eerder in. Dus dat is Dutch Corps 2. En dan hebben we ook nog eens Dutch Corps 3. En die zijn net de top 200 binnengestroomd. Staan denk ik op 198 of zijn ze er weer uit? Nee, 192. Die gaan dus erg lekker. Clan zit vol, moet ik sowieso straks even iemand eruit halen. Maar dit is dus Dutch Corps 3. En daar mag je joinen vanaf ongeveer, nou, 1200. Tenzij je een heel hoog record hebt en je zit even lager, mag je ook joinen. Dat is dus Dutch Corps 3. Dus we hebben 3 clans. Ik hoop dat je er bij een van de drie clans komt. Als je deze video kijkt en je zit nog in geen clan, of je vindt het leuk om te joinen. We hebben dus 3 clans, join er eentje. En dat is dus dat. En we hebben dus net de Giant Chest opengemaakt, er zat niks in. En we gaan nu online een paar potjes spelen. Het is dus net een reset. Het gaat aardig goed, al zeg ik het zelf. We zitten nu op 31,54. En we staan 35ste van Nederland. En we gaan kijken of we nu gewoon 2 potjes kunnen winnen. En nog hoger te komen. Ik speel met de Hawk Cycle deck. Ik heb de Zap erin gedaan. En het is enorm fijn. Het werkt voor mij goed. Ik ga trouwens ook weer eens met de Royal Giant spelen. Want kijk, zoals jullie hem zien... Kan ik hem uppen naar level 10. Maar dat gaat allemaal in een andere video gebeuren. Dit is de video over de Giant Chest en de Hawk Cycle deck. En we gaan gewoon even lekker een paar potjes winnen. Battle. En we komen tegen level 10 met aardig wat trofeeën meer dan wij. Iets van 140 of zo. Dus het wordt, als we winnen krijgen we zeker een dikke boost in onze cups. Ik denk wel iets van 35 of zo. En dan gaat het gelijk agressief. En ik heb... Geen kanonnen. Dit is geen goede placement voor je kanon. Daarvoor je toren. Maar ik moest het wel doen. Omdat anders... anders was de hoek waar je natuurlijk op de toren. En we gaan even kijken hoe we hier gaan pushen.
Ik ga denk ik gewoon Hogwarts Zep doen. Prins is natuurlijk achterin. En wanneer moet ik hem zeppen? Oh nee, laat maar. Ik ga hem niet zeppen. Dat doe ik niet, omdat die Hogwarts toch al afgeleid was. En ik laat die musketier een beetje komen. Ik ga even wachten, want die musketier... Nee, ik doe toch even... Oh, één hit. Dat had ik eerder moeten droppen. Kijk, dat had ik toch nog twee hits gedaan. Dat was niet slim van mij. Die had ik echt eerder moeten droppen, die barbaren. En ik wacht gewoon even af. Wat gaat hij hier tegen doen? Natuurlijk een Valkyrie. Die is natuurlijk erg sterk. Kijk, die Valkyrie. Oh ja, mooi. Goed zo, prinses. Doe even dit. Goblins erbij. Puur om die prinses een beetje te verdedigen. En nu kan die prinses extra hits doen. Kom op, step goblins. Pak die hier. Oh, net niet. Als die laatste goblin was gepakt, had hij weer iets moeten inzetten om te reageren op mijn prinses. En kijk, we hebben toch aardig wat damage gedaan. Puur door alleen die prinses. En heeft hij een freeze? Dat dan... Doe ik dat erbij? Heeft hij freeze? Hij heeft niks nog. En ik wacht gewoon even af. Ik ga Hog Rider... Barbaren doen. Kijk. Hij zet niks in. Hij zet een Lixepomp in. Dus dan kunnen we altijd lekker counter pushen. Ik doe de prinses. En ik ga even schakelen naar Zep. Ik hoop wel dat Rockwider link naar rechts gaat. En die gaat ook naar links en rechts. Zo, links, rechts, links, rechts. Oké, okay, mooie Zep. En we pakken aardig wat damage. Hopelijk kan de prinses levend blijven. En die kan... Kom op, nog één keer schieten, prinses. We hebben die Valkyrie. Mooi. Dus de prinses is levend. En die doet nog aardig wat damage. Doet nog wel musketier erin. En die gaat de prinses helaas uitschakelen. En we laten die musketier komen. En dat doen we de goblins. 3, 2, 1. Goblins. Ja. Mooi musketier weg. Musketier is zeker weg. En we gaan weer. Hij gaat weer een Lixepomp. Dus daar gaan wij lekker agressiever op af. Met barbaren. Met een Hog Rider. Ik heb een Zep klaar. Die ga ik nu doen. Oh, dan gaat hij. Kijk, nu erot hij. En dan weten we wat wij gaan doen. Als hij erot, pakken wij de Meerenhoord. Ik wacht even, want waarschijnlijk komt hij nu met een Hogwarder. Kijk, ik weet nu al precies zijn push. Dit inderdaad. En nu doen we de Meerenhoord. Ik moet het wel even beschermen. En dan vriest hij. Dat was geen goede vries. Dat was zeker geen goede vries. En dan kunnen we een beetje gaan counterpushen, denk ik. Omdat die vries gewoon erg slecht was. En nu komt hij met zijn Lixepomp. En die Lixepomp gaat helemaal weg. En dan gaat het nog even zappen. Zap, zo. En waarom erot hij nou weer? Dat weet ik niet. Ik weet niet of dat slim is van jou. We wachten even af. We doen even dit. En dan toch even dit. Ja, nu kan is dit vriest. Nee, mis hij kan dit niet vriezen. Oh, dan doet hij dit. Oké, dan moet ik wel even met mijn baren beschermen. Anders is die toren helemaal weg. En ik weet niet hoe we er doorheen komen. Zijn toren is natuurlijk lager. Maar dan komt hij weer met die vreselijke Lixepomp daar. En dan gaat hij waarschijnlijk mijn prinses erroen. En dan wachten wij even af. Kijk, daar erot hij. Ik weet nu even niet wat we moeten doen. Ik zet dit maar even weg met die goblins. Laten die Meerenhoord even komen. Doen even Meerenhoord, die barbaar. Barbaar. Ook geen barbaar, jongens. Het is een Valkyrie. Vries, alsjeblieft. Maak een verkeerde vries. Ja, kijk. We hebben weinig tijd nu. En dan erot hij dat. En dan hebben we een prinses. Die kan nu niet dood. En hij is te laat met iets ervoor te zetten. En pakken we deze toren nu. Vries. Het is een Zep. Ik raak even alles kwijt, maar we winnen hem wel. Zo. Vries, Zep. Links? Nee, dat is rechts. Oké, ik was het even kwijt. Maar jongens, we hebben wel lekker plus 41. Heerlijk potje. Zitten we op 3200? Bijna op 3200. We gaan nog één potje. We willen die 3200 halen. En kom op jongens, even concentratie. We komen tegen Zeus. De Griekse god natuurlijk. Level 10. En we gaan hem pakken. We wachten af. Natuurlijk, zoals altijd, wachten we lekker even af. Doen de prinses achterin nu. En kijken wat hij doet. Rustig jongens. Wat gaat hij doen? Sparky. Doen we even dit. Even een Rockwide aan de andere kant. Eventjes gewoon omdat we full elixir hebben. Hoe gaat hij dat counteren? Oké, dat countert hij dus zo. En dan wil ik... Ik wou even meer op. Ik wacht natuurlijk op die Fire Spirits. En nu kunnen we dit vuurballen. Oh! Is die... Ik schrok even. Ik dacht even dat die Sparky geladen was. Want dan waren we echt een lul geweest als die Sparky geladen was. En hij doet niks tegen die Meerenhoord. Kijk die Meerenhoord gaan. Zullen we dit zappen? Nee, dat doen we niet. We laten het even gaan. Prima aanval. En hij heeft net, zoals jullie zagen, de vuurbal ingezet. En jullie weten het allemaal wat wij nu gaan inzetten. Natuurlijk de barbaren. En dat is het een beetje... Je moet een beetje kijken. Want we hebben dus Prinses, wat hij wil arrowen. Of vuurballen. Of wat dan ook. Maar hij wil ook... We hebben natuurlijk ook onze barbaren. Die wil hij ook vuurballen. En de Meerenhoord, die moet hij ook nog eens arrowen of vuurballen. En dus hebben we eigenlijk te veel dingen. En dan moet hij keuzes gaan maken. En als hij dan de verkeerde keuze maakt, dan straffen we hem daardoor af. En we doen hier natuurlijk even Meerenhoord. Schakelen we die barbaren uit. Ik hoop niet dat hij snel is met zijn vuurbal. Kijk, prima. Die trouwens, die Fire Spirits vind ik niet heel erg goed. Maar die zijn aardig goed tegen de Meerenhoord.
Alhoewel ze hem nu niet uitschakelen. En we gewoon die ook nog eens. Wat was dat? Stond er naast die Meijenoord? Naast die Meijenoord. Naast die. Fire Spirit was dat. Die schakelen we er ook uit. En de Sparky zelf. En nu gaan we een klein pushen. Wat gaat hij doen? Vuurbal. Oké, doe dat. Doe ik gewoon de prinses achterin. We laten dat gaan. Ik ga dat niet zappen. Oh, jongens, onze grote vriend. Onze grote vriend, de Royal Giant. En we zappen die wel. Waarom zappen we die? Omdat die dan retarget. En voor de mensen die geen Engels kunnen. Ik kan ook niet heel goed Engels, dus niet ergens dat die kan. Maar retarget is dus bijvoorbeeld, hij schiet op de... kijk eens, dat is grappig. Een witch, die zie ik ook nooit. Hij schiet dus op de toren en ik retarget hem dan. Oh, mis ik nu de fireball? Nee. Met retarget... Jawel, ik mis er wel eentje. Retargeten is dus dat hij zich omdraait en op een ander doelwit schiet. Dus hij retarget zichzelf eigenlijk. Maar nu heb ik het al 3 keer gezegd. Ik moet even op die... ik moet hier wel even opletten. Zap. Oh, dit doet wel heel veel damage. Dan moet ik even opletten. Pakken we die? We pakken die zeker. Oh, er komt een Royal Giant. En nu hoef je hem niet te retargeten, omdat hij ook gelijk getarget is op de kanon. Wat we dus ook willen, want als hij op de toren was, was het een probleem. Maar hij is niet op de toren en doen we gewoon dubbel prinses hierna. Kunnen we die toren zelf nog pakken? Zap. Op tijd, boom, 8 levens, maar we hebben een vuurbal klaarstaan, die gooien we snel. Oh nee, laat maar de prinses pakken. Wie is eerder, vuurbal of prinses? Ik zag het niet, jongens, jullie mogen het bepalen. Zeg in de comments, wat was eerder, de vuurbal of de prinseskogel? Prinseskogel, de prinsespijlen, ik zag het niet. Het was echt precies tegelijkertijd. En we hebben een potje gewonnen, 3200 plus. We zitten ook op een mooi getal nu, 3, 2, 2, 2. En kijk, staan we ook op de 22e plek, dat zou helemaal mooi zijn. Nee, we staan ook... Dat was echt een gok, hè? Ik had het natuurlijk niet... Ik had het nog niet gezien. Precies op de 22e plek. 3, 2, 2, 2 cups. Wauw, dat is nou echt toevallig. Wauw, precies op de 22e plek. Prachtig. Oké, dus is de aflevering een beetje een teleurstellende Giant Chest. Alhoewel ik wel nog een epic uitgekregen heb. Ik hoop dat jullie van de video genoten hebben. En ik zie jullie allemaal in de volgende video. Tot dan!